Een zitgedeelte voor een bank maken voor een camper met leer. De bestaande bank moet worden verhoogd. Deze zit niet lekker en ligt niet lekker genoeg. Daarvoor verwijder je eerst de oude bekleding. Hier gebruik ik mijn Fine Multimaster om de nietjes door te slijpen. Wel zo makkelijk. Bovenop het schuim hebben we een laag schapenwol aangebracht. Alles moet eraf. Daarna heb ik een extra laag koudschuim HR43 aangebracht. Die is lekker stevig, met daaroverheen weer een nieuwe laag schapenwol. Meet de zitting op met aan alle kanten 3 cm extra om de stof op te spannen. Omdat het voor gebruik in een camper is, maak ik altijd een onderstoffering van 100% katoen in verband met eventueel vocht. Katoen hoef je niet te knippen, maar kan je makkelijk scheuren. Dan werk je altijd recht van draad. Lok het katoen eventueel af. Geef op alle delen het midden van de stof aan. De delen worden op deze manier aan elkaar gestikt. Ik laat je dit gedeelte gewoon even zien zonder ingesproken tekst. Let erop dat de middenmarkering op elkaar uitkomt. Stik op 1 cm van de rand. Op deze manier wordt straks ook de leren hoes in elkaar gezet. Pas de hoes op het bankje. Zet de hoes rondom vast met ophechnietjes, dat is met 1 pootje in het hout.
gebruik hier 8 mm roestvrij stalen nietjes. De hoeken doe je als laatste. Keer het bankje om en check of alles naar zin is opgespannen. Zo ja, dan vervang je de ophechnietjes door definitieve nietjes. De hoeken en het eindresultaat van de onderstoffering. Nu is het tijd om een patroon te maken. Ik heb gewoon een stuk doek genomen en op het kussen gespeld, maar je kan ook op het katoen tekenen. Ik ga voor een wieberpatroon. Je kan uiteraard je eigen stijl eraan geven. Bijvoorbeeld extra banen met stiknaden. De M is voor het midden. Tijd voor het leer. Ik gebruik hier een gelpen of zilverlijner om het leer mee af te tekenen. Je wast het er makkelijk af. Markeer de gaten in het leer en andere littekens van prikkeldraad of insectenbeten die je niet in het zicht wil hebben. Deze leersoort is een vintage rundleer met een dikte van 1,2 tot 1,4 mm. Erg oneffen en vol met littekens. Daar hebben wij bewust voor gekozen. Ik heb halve mallen gemaakt van stukloper. Zo kan je goed puzzelen of je goed uitkomt met de huid en ook het aftekenen. Met gewichtjes hou je de mal op zijn plaats. Met een snijmat onder het leer kan je het met een scherp mes snijden. Met een goede schaar kan knippen ook. Ik heb het patroon overgenomen op het leer. Onder het leer is een laag blauwe watte. Je zou ook daakgrond kunnen gebruiken. Dat geeft de wiebers een wat platter uiterlijk. Schuimrubber kan ook, maar dat geeft een vrij strakke uitstraling. Wij willen een beetje shabby chic uitstraling, dus gebruik ik de blauwe watte. Daaronder een laag katoen. Als je geen stof als onderlaag gebruikt, dan houden je steken van de naaimachine niet. Lijm alles lichtjes op elkaar en wacht met stikken totdat de lijm goed droog is, anders blijft je garen eraan kleven. Hou ook rekening met krimpen tijdens het naaien. Maak altijd eerst een teststukje. Hecht aan en af met 3 steken. Zo zie je deze steken straks niet als je de zijstukken opnaait. De boven-, onder- en zijkanten zijn niet gevuld met blauwe watten. Zo voorkom je dikke stikranden en proppen aan de onderkant van het hout. Hou je werk recht onder je machine. Knip het overtollige katoen af. Het middenstuk is vastgestikt aan een blad. Nu de andere kant. Het zijstuk eerst aan het blad stikken. Dat doen we op deze manier. De knipjes van het midden op elkaar. Stik hier ook weer op 1 cm van de rand. Bij de hoek laat je het onderste blad recht liggen en draai je de opstaande rand om. Je zou het leer op de hoeken ook eerst kunnen schalmen,
Dat is een stukje leer van de onderkant afschaven, zodat het dunner wordt en makkelijk onder je voetje door kan. Maar mijn machine, die heeft er geen problemen mee. De hoeken goed naar buiten drukken en de hoes passen. Nu de ene kant van de hoes op de andere helft stikken. Als je dat gedaan hebt, ik laat het je niet zien anders wordt de video zo lang en het is maar één rechte stiknaad op 1 cm van de rand. Dan maak je een sierstiksel zodat de naden netjes recht blijven zitten. Klap aan de binnenkant van de hoes de naad naar één kant en stik aan de bovenkant op de rand vast. Bij mij is dat op 1/2 centimeter ongeveer. Span de hoes rondom weer op met ophechnietjes. Check of de lijn van de zijkant netjes recht en vloeiend is. Vervang dan alle ophechnietjes door definitieve nietjes. De hoeken.
Dan op naar de camper om te kijken hoe de bank staat. We hebben een bak gemaakt die bekleed is met linoleum en een plaat hout die nog geschilderd moet worden, bevestigd aan buizen zodat deze draait. De bank wordt uiteindelijk op de plaat hout vastgemaakt. 2 lussen aan de achterkant zorgen ervoor dat we de bank op kunnen tillen. Samen met het groene kussen wordt de bank tot een bed gevormd. Bovenin is het bed uitschuifbaar, zodat wij vrij kunnen zitten. Nu nog even de strepen wegpoetsen en de rugleuning maken. Nou, tot de volgende video. Marja.